die titel kregen ze terug de Friese bandcontest te winnen. Ik ben nou de beste band van Friesland die titel hebben. En nou ben ze ook nog eens nomineren voor de beste nieuwe band van 2007. Ik denk dat wij heel snel gingen al, heel snel omheen gingen. En als we oppassen en we hebben hier niks meer, dat we dan misschien in een zwart gat terecht vallen. Maar Safir is het eerst nog net, want op het stuip is ze nog rete druk met het Frisonica-project. Ze noemen zichzelf, wat is het, sleazy rock and roll. Wat staat er? Garage rock and roll. Gewoon herrie maken, lol hebben op het podium en rachen. Het project Frisonica is zelfs ook nog geselecteerd voor de LC Publieksprijs. Ja, en niet voor de gewone prijs, voor de popprijs. Komt nog wel. Oké. We wachten je het al. De nieuwe Killer Stars hadden er trouwens ook nog orenhobby's op nee. Ik vind het wel mooi om correct te doen wat mensen net willen zien. Dat vind ik leuk. Wat dan? Nou is de wc piezen. Wat goed. Die van mij knalt alle kanten. Nog zo'n goeie vraag. Hoe lezen de kansen? Nou ja, wij winnen. Ik denk dat wij winnen. Ik denk dat Ja, wij de meeste natuurlijk. op het podium willen. Nou ja, dat als winning is ik wild. En dat dep is ik helemaal wild, maar... Ja, ik ben al een wilde band. Ja, wilde... Ja, Jean Paulette net. Dat is weer het badje van de band, eigenlijk. Oh, sorry. Dat komt op televisie. Dat komt op televisie.